Joost, we staan hier in het gebouw van de Nehemia-gemeente. Wat ga je hier doen? We hadden eerst de offerjonnen van de admiraliteitsdienst, die op snijde mannen op het podium had goed op de zeil houden werd. We gaan drukke voorbereiding horen, we gaan liturgie opsteld, mijn commissie. En van Jonne zal dus de muziekband voor de eerste keer de hele liturgie nemen en de liederen spelen. Het is een dienst wat georganiseerd wordt door een groep enthousiaste mannen en vrouwen die de admiraliteitsdienst oppakt had. En we gaan proberen om zo volle mogelijk gemeenten en kerken van Dokkum hierbij te beloeken. Dus het is eigenlijk door de gezamenlijke kerken van Dokkum is het een georganiseerde dienst. Waarbij uiteindelijk een gedeelte van de band bestaat uit de leden van Nehemia. En ja, dat wordt hier toevallig in dit gebouw oefenen. Is het belangrijk dat je hem dit met zijn vrouwen doet? Nou, we doen het met 13 gezamenlijke gemeenten van Dokkum. De vrouwen enthousiaste man die het oppakt, die gaat uiteindelijk zijn van als we sjuggen naar de admiraliteitsdagen. Dan is dat een groot feest. Een groot feest zowel voor Dokkum als voor alle ondernemers die gezamenlijk daarom werken. En wij zijn van, goh, wat zou het mooi zijn dat de kerkendienst op Snijn ook een feest is. En dat we dan uiteindelijk ook als kerken een gezamenlijk feest organiseren. En dat is eigenlijk het belangrijkste wat we ervan vinden. Dus net Nehemia in hun gebouw, de Christelijke Kerken in hun gebouw, de PKN in hun gebouwen. Maar met elkaar samen op de zeil in Dokkum. Wat is het belangrijkste thema van deze dienst die je hem nu aan het voorbereiden bent? Nou, het thema van deze dienst is een Jezus ontmoeten. Dus een ontmoeting met Jezus had grote gevolgen. De sportkerken vanuit de PKN-gemeentes, die zullen een rol weer spelen op het wetter hopelijk. Wat dat wordt, lijkt nog even een verrassing. Maar ook daarin, dus de kerken aan zich, maar ook sportkerken, speelt absoluut een onderdeel binnen deze dienst. Wat gaan wij mij meisjes snijden mannen? We gaan traditieën voeren die dus vertellen willen wat de ontmoeting met Jezus in hun leven betjuttert. Ja, en dat is echt heel bijzonder dat mensen gewoon, net vanuit het kerken, maar gewoon echt vanuit hun persoon vertellen worden over hun leven. En dat ze dat echt gewoon doen willen in deze dienst. Een van de hele praktische zaken is van wat voor liederen zongen we. Hey, want werd in Nehemia een prutte richting opwekkingssong werd er natuurlijk in de PKN-kerk wat meer richting de psalmsong en de gezangen. Ja, en daar moest een balans tussen vinden, want uiteindelijk wordt iedereen oorspreken. Dus alle mensen die uit verschillende kerken komen, maar ook de mensen die net uit kerken komen, die moeten wel oorspreken worden. En dat is wel een uitdaging, omdat ze toch wel vanuit alle kijkrichtingen proberen om iedereen tevreden te stellen. Dus deze dienst zal wel iets beetje oorswezen als de vorige dienst op liederengebied. Maar net minder mooi, om het zo te zeggen.